Nou, goeie. Wij zeggen koffie to go. Ja, klopt. We doen al een hele tijd koffie schinken hier. Alleen ze mogen niet in grote groepen hier komen, dus dan maar in kleine groepjes hier en dan moet het gezellig worden. Ja. Toch? Nou, het plakje is al heel gezellig. Ja, daarom. Ja, want zit hier al lang? Een jaartje of 3, denk ik. Oké. En altijd al maar koffie en thee? Nee, koffie en thee is verleden jaar eigenlijk begonnen zo'n beetje. Toeristen kwamen hier, ja, er is niks open, nou ja. Goed, dan gaan we dat even doen. Even? Even, Ja, hè? ja. Oh, wat bijzonder. We hebben ruimte plenty, dus het moet kunnen. Ja. Want is dit een Oud-Squallen of wat is dit? De oude school, de nieuwe school is daar aan de overkant. Oké. En we hebben hier de hele school als sleutelbeheerder. Oh, ideaal. Ja, dacht ik. Ja. En rint het al een beetje? Jawel, de ene keer is het drukker dan de andere keer. Ja. Maar dat hou je toch. Ja. Maar dit is wel heel creatief, al die verschillende koffiezetapparaten en thee. En verschillende smaakjes koffie. Ik nog. Jazeker. Wat een Ja, als je het verwerderij. gaat doen, dan moet je het goed doen, hè? Hashtag les van de corona vieren? Ja, als bedrijf zijnde. Kijk, want dit is niet ons bedrijf. We hebben zelf een webshop. We staan normaal op markten. Dus ja, je hebt er last van. Ja. Want Ja. wat doe je normaal dan? Textielbedrukking. Hetgeen wat daar op die tafel staat. Zoals tegeltjes en mokken en dat soort dingen. Autobelettering, dus noem maar op. Maar ja, dat ken je nou de markt niet op. Dus het Ja. gaat heel hard naar beneden. Ja, dus het ben wel dregetier naar is weer. Ja. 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 En dit helpt dan nog een beetje? Ja, nou ja, helpen. Ja. Het werkt wat mee voor gezelligheid. Ja? Ja, het is niet dat je hier kan zeggen van... Hier kan ik nou mijn boterham in verdienen. Nee. Je gaat van alles uitproberen, slaat het aan. Lukt het niet, dan zoek je weer wat anders en dan ga je daar weer mee bezig. Vervelen en stilzitten staat niet in onze woordenboek. Nee, hè? Nee. We hebben zo'n hele grote A0 printer en je bent dan druk bezig met een beetje ontwerpen. Oké. Nou, je gaat dan even kijken waar is de vraag naar. Mooi. Dan ga je even bezig. Kijk, dit hadden we zo'n beetje. Dat is leuk voor de toeristen nog. En dan moeten we dit jaar maar even rond zien te komen. Niet mekkeren. Gewoon er tegenaan. En gewoon zoeken wat wel lukt. Komst uit Friesland of... Nee, ik ben een ras-echte Hagenees. En hoe komt de Hagenees dan in Friesland? Mijn oude lui moesten nodig verhuizen. En die wilde hierheen. Nou ja, dan ga je mee, hè? Ja. Beter dan die grote steden. Ja, toch wel. Ja, toch wel. Best wel aardig gewend op het platteland. Ja, na 40 jaar mag dat ook wel. Oh, shit. Als je dan nog niet gewend bent, dan had je heel snel terug moeten.